We zijn hier in het Sint-Elisabeth Woon- en Zorgcentrum en wel op afdeling Oase. Oase is een afdeling waar personen met dementie verblijven, maar dan heel specifiek geconfronteerd met complex gedrag. Complex gedrag kan variëren van roepen, agitatie, decorumverlies. Ja, wij doen mee aan dementia care mapping, heel specifiek op Oase, omdat we geïnteresseerd zijn in de kwaliteit van de communicatie tussen medewerkers en tussen bewoners. Bij personen met dementie is het zo dat zij doorheen een cognitieve stoornis natuurlijk die communicatie zelf niet kunnen aanzetten en dat die heel dikwijls moet gebeuren door personeelsleden. En dementia care mapping is op dat vlak een heel interessante methode om dat onder meer in kaart te brengen. Dus wat doen wij precies? In verschillende woon- en zorgcentra in Limburg gaan wij telkens een dag observeren. Wij observeren telkens 6 bewoners gedurende 6 uur. En elke 5 minuten schrijven we de gedragingen op met een code voor stemming en betrokkenheid. Did you know it? And could you know? Op het einde van de dag krijgen wij een mooi beeld van wat de bewoner gedurende de dag heeft gedaan. En daar trekken wij dan profielen van. Met die resultaten gaan we dan terug naar het woon- en zorgcentrum en gaan we in gesprek met de medewerkers om te kijken wat de kwaliteit van zorg is en waar dat er nog verbeteringen kunnen aangebracht worden. Did you show it? Heel belangrijk voor deze bewoners die commutatief niet echt vaardig meer zijn. Het lichamelijk contact is heel belangrijk voor hen. Ja, Lies. Ik denk dat we inderdaad veel meer moeten inzoomen op de kwaliteit van het leven van personen met dementie. We gaan er al te snel van uit dat we op dat vlak heel weinig nog kunnen doen. Maar door een aantal dingen heel objectief in kaart te brengen, denk ik dat we daar echt wel stappen kunnen zetten om het welbevinden te verhogen.